Welkom. OPHIUCHUS, ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. We gaan even kijken. Deze week is de tweede week van april. De week begint van 1 april tot en met 6 april. Sorry. 6 april. Vandaag is 1 april, dus vanaf daar. Oké, maar deze lezing is van 6 april tot 12 april. Ja, sorry. Ik zit alles te doen in één keer. Nou, verdriet en zorgen voor jullie OPHIUCHUS. Whatever the issue, de situatie is, er is heel veel verdriet en zorgen dat komt op voor jullie. However, er speelt in je leven. Some informatie komt uit in deze week dat creëert verdriet voor jullie, oké? Het is niet zo positief. Dus we gaan even kijken. Dus wat zie ik is dat sommige van jullie zien wie je vijand waren. En je gaat ze echt naar beneden brengen. En dat is best wel goed. Ik zie dat jullie hebben een sterk, stabiel foundation. En whoever this speelt. Nou, ik zie de eind van de conversation. And happy outcomes for the family. Dus whatever the issue en de situatie is. Ja, jullie kunnen niet reizen. Maar met conversation. Ik zie conversation met de family. Ik zie happiness, gelukkigheid in de huis. This is best wel goed. En ik zie dat jullie have overcome a sly person in the family. Now, whoever deze person was, is a zeer deceptive person. Okay? Dan zien wij de energy, a reunion met een viskreef of this come up as a visman. This is a visgrave of Scorpion Shaman, a reunion dat jullie hebben gekozen niet te doen, een eind met deze persoon. De moeilijkheid is nou over omdat deze deceptive persoon dat woont om en jullie dames dat hebben moeilijkheden met je man en een andere vrouw. Eindelijk, je komt achter om te weten dat de vrouw is een buitenlander vrouw. Ik zie devastation voor deze jonge vrouw. Goed zo, ze was met je man. Nou is het vrij. En nou, ik zie dat jullie gaan beslissen om uit de relatie te gaan met deze man. Je wil de conflict over en de devastation. La Manatina, de vijand, de female vijand. There is a tower moment komt voor deze female vijand. En dit is een jonge buitenlander, jonge dame. Deze dame was met je man. En je komt daarachter en ik zie een eind. Je gaat beslissen om van je man af te gaan. Ik zie een grote devastatie. Dat komt voor deze persoon van wekens doordat deze persoon er is geen nieuwe start voor deze persoon. Ik zie dat je hebt deze persoon naar beneden gebracht. Sommige van jullie hadden uitgevonden dat deze buitenlandse dame was je vijand. En deze persoon was altijd met je man. Je man had een relatie met deze persoon. En ik zie dat je brengt een eind hier. Daar is iemand dat is ziek. Sommige van jullie is je moeder. En ik zie dat je komt achter. En je realiseert dat die jonge dame is not Kees. Ja, sorry. Maar oké, dus oké. Jullie vrouw, en ik ga het even uitleggen. Zakenwijs goed. Met je werk geen problemen. Business en zaken en werk en ondernemen prima. Perfect. Mensen vinden wat je doet is goed. Mensen houden van wat je doet. Ik zie heel veel liefde komt naar jou naartoe. Ik zie dat je bedrijf gaat even flourish, groot. En je bedrijf gaat international voor de mensen met zaken, nieuwe liefde. Maar het is meer over je zaak, dat mensen vindt wat je doet is goed en mensen wil samen met jou gaan werken en create a good thing. Nou,
De center van deze week voor sommige van jullie, en dit is goed voor de vrouwen, en ja, want je bent Donna Maria en je bent de wife, de vrouw. En je was voor een tijdje verdriet dat je komt achter dat je man heeft een mistress, heeft een andere vrouw. Nou, deze vrouw is een ziek buitenlander. Ja, een woman sport voor geen meter. En ik zie dat je komt achter dit dat zij was die outside vrouw voor je man. Dus ik laat je het even zien. Dus deze is je vijand. Oké? Deze is je vijand. Female vijandschap. Maar die spoort niet. Die is ziek. Die is geestelijk niet goed in de hoofd. Oké? En zij was verliefd op je man. Oh ja. Dus deze vrouw, die spoort helemaal niet, oké? Dit is een buitenlandse dame, ze spoort niet, oké? En je komt achter dat zij was de tweede vrouw en zij had een relatie met je man. Nou, ze was verliefd op je man zonder dat jij het weet, oké? En ik zie dat je brengt hier een einde to deze relatie. Je hebt gezien, omdat zo zit het met... Je hebt tegen echt gestaan tegen je vijandschap. Omdat deze vrouw, ze spoort echt niet. Ze spoort niet. Spoort helemaal niet. Daar. Kijk in de hoofd. Niks daar. En ik zie dat jullie vrouw eindelijk heeft deze persoon echt... is het via communicatie of is het dat je hebt haar teruggepakt in zo'n manier... Je hebt gezegd, nee, je gaat mijn relatie niet kapot maken. Besodemieten jij nou op. En mijn huwelijks. En de vrouw spoort niet. En het is een buitenlandersvrouw, oké? Ze spoort echt niet. Haar moment komt. Want hier... En ik laat jullie vrouw zien. Ik zie dat je gaat je man verlaten. Omdat je vindt dat hij heeft je zo disrespect. En je gaat de kinderen nemen. En de vrouw, als ze komt op in de rij, zo komt het aan. Dus, zo komt het aan. Is een buitenlanders vrouw, van buitenlanders uit, of ze woont in een ander land. En zij heeft gebeld, je hebt je man telefoon gepakt en zie, maar malato, ziek, koekoe, niet goed, sport niet. En het is een buitenlander vrouw. En ik zie een moment komt voor haar. Dus weet je wat? Ik respect jullie dames. Ik vind dat je hebt achterkomen die andere persoon in je man leven. En ik zie dat je besloten, want dit is de rechter. Je besloten om je huwelijk te beëindigen. Laat die even gaan met die andere vrouw. Je hele leven is deze vrouw zit tussen u en je man. En ik zie dat nou. Is zoiets als je komt achter en je ziet precies wat is gespeeld. En je zegt, toedeldoe, ik neem mijn kinderen en ik neem alles van jou en ik ga. En ik vind, ja, je hebt wel gelijk. Wat je doet, je hebt wel gelijk. Hij heb je gespeeld. De vrouw was in Nederland. En omdat hij werkt vanuit huis, je komt achter en... Het is zoiets als je hoort dingen daarover, maar nu heb je het voor jezelf gezien. En je hebt het echt naar beneden gebracht. Sommige van jullie gaat even zien, dat is je eigen vrienden. Sommige van jullie hebben valse vriendinnetje. Deze persoon wil met jou reunite. Nee, niet doen. Laat ze even. Die persoon is vals as what, oké? Die spoort helemaal niet. Koekoe in de head. Totally not case. Nou, we gaan even verder. Ik zie feestje. Misschien bij jullie thuis even barbecuen. Ja, als dat kan. Maar ik zie dat jullie either wil de buur of wow. Maar ik zie dat jullie je ziet wat speelt en
Je ziet je met anderen. Ik zie dat vrouwen die gaat door deze situatie. Ik zie family komt bij en gaat jullie helpen. Dus je ziet dat sommige van jullie gaat even zien. Dat is je eigen vriendinnetje was die andere persoon in je huwelijk of in je relatie. En je ziet nou goed en je besluit hell no. Toodaloo, ik had genoeg van jij. En je hebt wel best wel gelijk. Nou, we gaan even kijken wanneer het komt met de zaak in je leven of voor de zakelijke mensen. Ik zie dat dit gaat goed. Jullie zijn een van de beste die het gaat goed met de zaken. Ik zie dat sommige van jullie je zaak wordt international gezien. Mensen hebben heel veel goede repetition over je ondernemen of ondernemers. Ik zie jullie als je bent op zoek naar een nieuw huis of een nieuw huis wil verkocht of jullie wil een positief nieuws en positief bericht komt. Especially voor jullie dames dat zit net te beginnen met je zaak. Ik zag dat dit gaat best wel goed. Tanzane message en de hoop. Sommige van jullie hebben gehoop dat je zaak wordt groot en international. Het is ja. Ik zie positief. Geld zit goed ook. Je gaat meer geld verdient. Geld zit ook goed. Stanzane is dat sommige van jullie krijgen bericht van overseas. Berichten dat een misschien een grote corporation wil samen met je gaan werken. Dus dat gaat goed. Kassen, ik zie zaken, wordt international uit bereik en wordt zoiets als je zaak wordt gewoon ontplooien. Gewoon opeens. Iedereen kan je vinden en dat is best wel goed. Long-term stability, als je bent op zoek naar een huis, sommige van jullie vinden het. Als je wil een huis verkopen, het wordt gebeurd direct. En je moet jezelf beschermt jezelf. En voor de dame dat er besluiten niet meer met je man, het is de juiste beslissing. Het is een tijd wanneer mensen, als je wil, je hoeft niet te gaan trouwen. En als je bent getrouwd, je getrouwd. Dus als je bent op zoek naar iemand anders, je maakt een beslissing. Maar ja, ik vind, en ik ga tegen u zeggen, neem je kind en het gaat voor een nieuwe start. Er is altijd een soulmate or twin flame out there. Als dit was je soulmate of twin flame, zal hij het niet doen. Kaart 1 en kaart 2. Learn something new. En voor jullie dames dat achtergekomen dat je man of je vriend of iemand anders, je neemt de kinderen en je gaat even door, gaat even bij je familie zitten totdat je kan een nieuw huis voor jezelf. Shield jezelf af omdat de vrouw spoort niet en ze gaat even negatieve energie sturen. Het is about to land als vrouw, dus beschermt jezelf, oké? Ik hou van jou en het komt goed. Weet je wat? Zie this as een nieuwe start voor jezelf, oké? Namaste.